Vijgen voor de koning. Mook zit bij het paleis. Voor hem staat een mandje. Dat zit vol met vijgen. De vijgen van de eerste boom. Mook heeft een oude deken om. Zo wordt hij niet herkend. Er zitten nog meer kooplieden. Iedereen biedt zijn waren aan. Er lopen veel mensen langs, ook de kok van het paleis. Hij kijkt en hij keurt. Dan ziet hij de mand van Mook. Dat zijn de beste vijgen, zegt hij. Wat vraag jij voor de hele mand? Mook vraagt een lage prijs. De kok knikt. Hij neemt de mand met vijgen mee. Hij verdwijnt in het paleis. De koning zit aan tafel. Naast hem zit de prinses. Ook de prinsen zijn er. De tafel staat vol met schalen. Op die schalen liggen vijgen. De vijgen die Mook verkocht heeft. De koning deelt de vijgen uit. Een heerlijke vrucht, zegt hij. En hij helpt toe. Dat doet de rest ook. Dan geeft de prinses een gil. Vader, roept ze. Wat ziet u er gek uit? De prinses heeft gelijk. De vijgen doen hun werk. De koning heeft een lange neus en twee grote oren. Iedereen ziet er zo uit. De koning roept dokters, die geven pillen en drankjes, maar niets helpt. Dan gaat Mook naar het paleis. Hij draagt een baard en hij heeft een deftig pak aan. Hij heeft een zakje vijgen bij zich. Vijgen van de tweede boom. Mook doet alsof hij de dokter is. Ik maak u beter, zegt hij. Hij geeft een vijg aan een prins. Meteen verdwijnt de lange neus en de oren zijn ook weer gewoon. De koning geeft Mook een hand. Kom mee, zegt hij. Ze gaan naar de schatkamer. De koning wijst. Zoek maar uit. Neem wat je wilt. Als je mij maar weer beter maakt. Kleine Mook ziet zijn sloffen en daar staat ook zijn stok. Mook denkt niet lang na. Hij trekt vlug zijn sloffen aan en hij grijpt zijn stok beet. Slechte koning, roept hij, houd u die neus maar, dan denkt u nog eens aan mij. Mook draait snel rond op zijn hak. Hij wendt zich een heel eind weg. De koning blijft achter met een lange neus en twee grote oren. Kleine Mook is nu oud en wijs. Hij is heel erg rijk. Hij heeft heel veel goud, maar hij heeft zijn les geleerd. Hij probeert geen vrienden meer te kopen. Daar komt alleen maar narigheid van.